En toen ziet SP Friesland niet meer waar. Door een verkiezingsfraudezaak in Skasterland met vervalste handtekens en kritiek van de afdelings op een autoritair landelijk bestuur. Ontevreden SP-stimmers smeerten de laap een geer met ontevreden stimmers van de Partij van de Arbeid en kwamen tot de oprichting van Verenigde Lofts. Joert moet je de beide listloekers mekaar op een jouwer. Mijn naam is Jos van der Horst. Ik ben de lijsttrekker voor de SP in Friesland voor de Provinciale Statenverkiezingen. Ik ben 53 jaar en ik ben al sinds 2001 actief voor de SP. Ik ben Arie Stoker, lijsttrekker voor Verenigd Links Verenigde Lofts. Ik ben 53 jaar, heb 14 jaar in de gemeenteraad van Leeuwarden gezeten namens de ChristenUnie. Mijn kritiek op de SP, nou ja, wij doen dingen anders, wij doen dingen echt aan de basis. En het betekent ook dat wij niet constant op straat hoeven te zijn, omdat onze leden elke dag meemaken wat er op straat en in hun eigen omgeving gebeurt. En ons voeden daarmee. Ons voeden daarmee. Ik bedoel, maar jullie hebben nauwelijks achterbaan. In Centrum de Vrijloop op een jouwer maakt de vereniging Versus helemaal sterk van mensen met een uitkering. Maar het stiepenpunt er in gevaar door de provincie met de subsidie voor het overkoepelend orgaan voor stiepenpunten FSU ophouden wil. Dat zou een ramp wezen voor al die spreekwoordenpunten in Friesland. Net alleen voor u, maar ik op oren plakken in Friesland met spreekwoorden eruit wordt. Wat is jouw oproep aan de politiek dan? Zwaar je ervoor dat het FSU bestaan blijven kan en zodat zij u blijvend ondersteunen kunnen. Het mooie werk van het ondersteunen van de bijstandsgerechtigden en de minima, dat moet gewoon in stand gehouden worden. En dat moet ook zo blijven. Dus er moet gewoon geld beschikbaar blijven voor armoede in Friesland. Wij willen graag een sociaal Friesland en dat betekent dat je die taken niet even over de schutting moet gooien bij de gemeente. Dat willen we graag voorkomen. Zullen je met zijn twaan in één college zitten kunnen? Nou, dat zou wel kunnen, maar helaas voor meneer Stoker zal hij daar absoluut geen kans op maken. Goed, programmatisch zou het wat ons betreft dus zeker kunnen.